als squallen ben we de Elfstedentocht aan het rijden. Want het is overal al gedrukte en men denkt van nou het zal wel gebeuren. Maar het is net terug, maar op school hebben wij ook een commissie, een IS-commissie Korendragen. En die had het parcours hier regelmatig verkend. Ik hier er vanmorgen alle vertrouwen in dat dit wel goed komt. Die IS-masters in vertrouwen? Ja, die hebben hun toestemming, jong. Zo, die hebben overal de route gedaan en toen hebben we bij elkaar geweest in de koffiekamer. En had iedereen zijn verhaal dienen, hoe die hoeken werd ze zitten, werd ze posten matten. En iedereen wie echt unaniem dat dit loskoor. Okay. Dit koer net missen. Goed. Jongens, het zal leven, meest kunnen het gieten. Doe het zal wij beleven, het is net gewoon. Paken stieren breden, ze beppen die ze los. Zij rieden 10 keer beter als die hele Olaf Kos. Jongens, het zal leven, meest kunnen het gieten. Doe het zal wij beleven, het is net gewoon. Warme boeiermoken, er moet voor u nog zwast. Wij plakken vette pimpels waar het kruis en waar het best. Wat een heldenmin net. Ja, ze doen hartstikke hun best. Ja, ze het zwier, maar nee, dit komt helemaal goed. Ik vond het jammer dat de echte net er ook in kon, maar deze kon gelukkig wel er ook in. Ja. Dus dat vinden ze wakker prachtig. Jo, hè, korte hand ook wel. Nou ja, ik zeg de hand kon wel mooi, maar ik denk het stempelen wilde net zo best. Dus ik denk, dat maak ik maar even zonder. Maar dat hij jou de verroer. Dat heb ik er zeker voor. Ja, ja. De band die moeten er wat leveren, dan moet ik maar even wat leveren. Hè? Ja. Ben je nou nog niet klaar? Nee, Is de zwierentocht? ja. Dat is Wat is nou een dreegstik? Wat is een moeilijk stukje? nou de hele reis. Je zit er ook wat moedeloos bij. Ja. Wat nou? Ga je het wel redden, jongen? Ja, Ja? Je bent vastbesloten? ja. Nou, ik ga weer. Ga je het? Oké. Succes! Jim zit er maar een beetje uit te luisteren, hè? Ja. Waarom? Het is mijn broertje, dat hoort. Ja, goeie. Goeie! Wat ben je man? Wat wil ik het dan? Zitten! Zitten. Ja, we wachten op klant. Aha! Ja. Kan ik je een bakje koffie aanbieden? Nou, lekker. Ja. Of een bakje poeier mogen? Mooi ik. Om even in de stemming te komen? Heb je dat lekker? Ja. Ik wil bleu niet. Moet maar wat zonniger. En ben er nou wat leuke mensen voorbij gaan? Bekend bedoeld? Of leuke mensen? Nou, bijvoorbeeld? Nou, Sip hier lang gewoon, Sip van de ploeg. Die riet Elfstedentocht. En je moest even een handtekening hebben, een bewijsje dat er hier geweest is. Mooi meer meisje, hè? Maar wie dat wint, weet ik niet. Oké. Maar Jo heeft een handtekening gedeeld als ziek van de ploeg? Ja, hij moest een handtekening voor zijn bewijs. Nou, dan mijn dochter een handtekening, zeg ik net. Ja, Nou, dat is wel eens wat anders. nou, dat in elk plak doet hij dat. Oké. Maar hij heeft een bewijs, ja. Wij hebben geen stempel, dus het moet een handtekening worden. Ja. Maar zij riet hij hem op zijn eigen manier eigenlijk. Ja, dat betekent wel, ja. En hij heeft een gratis poeier maken, jong? Nee, helemaal. Ja. Nee, dat niet. Heb je maar een hele groep. Oh ja. Dat kun je net aan beginnen. Hè? Nee. En wij ben ik veel leuker dan Siep van de ploeg. Nou, dat zei ik net, hè? Nee. Nee, dat zei ik net. Dat Zo. zou ik toch wel graag hebben, maar dat zei ik niet. Wat is er mis met iets? Ik zei niet dat er wat mis was. Oh. Nee, maar er was mij dingen zezelitten dat. Nee, ik begin er net aan. Nee? Nee. Je liet je net verleiden taal uitspraken? Nee, Oh. Je blauwe nuchter. ik ben een nuchtere Fries. Oké. Nou, bedankt voor de poeier maken. Ja, graag gedaan.